Mijn naam is Dirk Wijnands. Ik ben een Kempenzoon, maar ik woon al heel lang in de Westhoek, waar ik ook mijn bedrijf heb. Dat bedrijf is Extremis. Wij maken meubilair, designmeubilair, dat altijd voor buiten geschikt is. Wij proberen zoveel mogelijk meubelen te maken die echt zeer onderscheidend zijn van hetgeen dat al bestaat. Dus het interesseert ons helemaal niet om dingen te maken die niet iets vernieuwend kunnen aanbieden. En we doen dat vrij goed, denk ik, want onze meubels worden wereldwijd verdeeld. We zitten nu in een 80-tal landen. En het is een hele collectie geworden, waarvan dat we vooral ons concentreren op het ontwerpen ervan. Maar ook de branding, alle grafische vormgeving die erbij aan te pas komt. En we concentreren ons zo weinig mogelijk op de productie zelf. We besteden zoveel mogelijk uit. We monteren het dan wel zelf. En we zorgen dat het vanuit Poperingen dan al onze klanten wereldwijd bereikt. Ik ben opgeleid als binnenhuisarchitect meubelontwerper. En het was mijn droom om daarin iets te gaan doen. Ik heb dan ook een job gezocht in de distributie van meubelen. Om dat gedeelte te leren kennen dat ik vanuit school niet had meegekregen. Dus dat was eigenlijk al een beetje strategie van het begin af. En in het begin was het, ja, kijk, 30 jaar. Ik was intussen vader geworden van een derde kind. Ja, de zekerheid was toch wel helemaal weg. Mijn echtgenote werkte ook wel. Maar dat was, ja, stap voor stap. Thuis veel werken. Eerst een computertje kopen met het budget. Eerst de prototypjes. Documentatie zelf maken. Eerste facturen zelf maken. En de eerste klanten bezoeken, verkopen. Ja, echt van een heel klein initiatief uitgegroeid van bijna niks. Nadat ik begonnen ben in eigen tuinhuis dus, met mijn eerste meubels te maken, heb ik gezien dat wel wat succes had. Dus ik zocht eigenlijk naar een mogelijkheid om dat een beetje meer body te geven. En een bedrijf in de streek was in moeilijkheden. En daar werden aanhangwagens gemaakt. Nu, als je dat eerste meubel van ons, die Gargantua-tafel, vergelijkt met een aanhangwagen, dan is dat bijna hetzelfde. Ja, dat zijn buizen, zaagwerk, boorwerk, goed laswerk, een beetje montagewerk met andere onderdelen. Dus eigenlijk, die aanhangwagen en dat eerste meubel kwamen er ook best van al overeen. Ik moest in ieder geval geen meubelfabrikant overnemen of zoiets om mijn verhaal te beginnen. En aangezien dat ik ook geen geld had, was dat het enige bedrijf dat ik mij kon permitteren. In feite, ja, we zijn nu 20 jaar bezig, 21 jaar. We zijn pas verhuisd naar eigen gebouwen. Vroeger huurden we. En dat ene gebouw dat ik huurde, werd dan uitgebreid met een tweede gebouw dat we in de buurt nog bijhuurden. En een derde en zelfs een vierde. Uiteindelijk hebben we een eigen site kunnen kopen. Dat hebben we helemaal verbouwd. En nu zijn we daar ingetrokken. We hebben nu mooie grote eigen burelen, een werkplaats waar ik trots op ben, opslagplaatsen en deze. Dus ik heb nu het gevoel stilletjes aan dat het de beginfase op zijn einde is. Ik heb het altijd redelijk strategisch aangepakt in de zin dat ik altijd gegroeid heb met de riemen die ik had. Hè. Dus de productie of de collectie ontwikkeld in functie van de middelen die we hadden, de productontwikkelingsmiddelen die we hadden, maar ook de middelen die we hadden naar opslag, prognoses maken, heel goed uitkijken of we ergens geld tekort zullen hebben in de toekomst met bijvoorbeeld een nieuw model dat uitkomt en dan moet je natuurlijk financiering hebben om die eerste stok op te nemen en dan weer verder te gaan. Maar ik ben nooit naar een bankier geweest als ik constateerde dat ik geld tekort had. Ik ging naar de bankier op het moment dat ik vermoedde dat ik in de toekomst wel een keer geld zou nodig hebben. Ik ben gewoon een moeilijke mens, zouden sommige mensen durven zeggen. Dat wil zeggen, ja, ik ben gewoon niet rap content. Ik kan er ook niet aan doen.
Ik ben niet de ideale persoon om schouderklopjes te geven, jammer genoeg. Ik zou dat wel willen zijn eigenlijk, maar ja, ik ben nog altijd het moeilijkste voor mezelf, denk ik. Nog minder dan voor iemand anders. En tegen dat ik echt content ben, dan moet het echt wel goed zijn. Anders. En dat is iets, ja, dat daar moet men mee leren leven eigenlijk. En ik zie wel dat dat overgenomen wordt. Dat men van tevoren weet, ja, dat men niet moet afkomen met iets dat maar half goed in elkaar zit of zoiets. Dat het echt vrij goed moet zijn. Maar ik ga ervan uit dat werken nu eenmaal een heel belangrijk deel is van het leven en een beetje te veel tijd in beslag neemt om daar geen plezante tijd van te maken. Hè. Work hard, play hard, zeggen ze. Dat is wel iets dat we proberen te doen. Voor mij is ook zo dat werk en privé en ontspanning is niet altijd heel sterk afgescheiden. Hè. Dat is iets dat soms wel een keer door elkaar loopt. Dat vind ik prettig. Heeft zijn voor- en zijn nadelen. In feite ben je altijd aan het werken. Dat is waar, maar in feite ben je ook nooit aan het werken. Inspiratie komt uit ervaringen. En om dus voldoende inspiratie te hebben, moet je heel veel ervaringen opdoen. Dus dat is ook nog een goede kant van dit beroep. Is dat ik mezelf verplicht om met heel veel nieuwe dingen bezig te zijn. Ook in vrije tijd, reizen, gastronomie. Om het even wat eigenlijk. En als je terugkijkt naar alle ontwerpen die we tot hiertoe al gemaakt hebben, kan ik perfect zeggen waar dat inspiratie vandaan komt. Van het ene is dat een zeiljacht, van het andere is dat het paardrijden, van het andere is dat een reis in Scandinavië, in Lapland of meer mediterrane oorden of zoiets. Dus het is enorm belangrijk om zoveel mogelijk indrukken op te doen en dan die indrukken te gaan extrapoleren vanuit die context en in een andere context te gaan plaatsen. Dat wil zeggen dat er ook nooit tekort is aan inspiratie. Wat mij drijft is vooral van een voldoening te hebben van het leven, van een gevuld leven te hebben, op welke manier dan ook, van dingen te kunnen realiseren, ja, waar je dan op kunt terugkijken van oké, ja, dat heb ik toch gedaan. Mijn doelstellingen zijn niet zeer hoogdravend of zoiets, ik wil gewoon ja, misschien ooit kunnen terugblikken en zeggen, wauw, het is nog goed geweest, het is plezant geweest. Het is rijk geweest, het is vullend geweest. Nergens spijt van moeten hebben of zoiets. Dat lijkt me genoeg als ambitie. De adviezen die ik in het algemeen geef aan jonge ontwerpers dan, die willen ondernemen, is ten eerste dat ze zich moeten vervolmaken in hetgeen dat ze willen doen voordat ze beginnen. In een schoolverlater, oké, als je dan onmiddellijk begint met ondernemen, dan zou het wel een keer kunnen zijn dat je behoorlijk veel fouten maakt. Dus een beetje ervaring opdoen is toch altijd wel nuttig. Die ervaring opdoen, dan kun je de keuzes maken in de jobs die je gaat doen, kun je echt gaan keuzes maken welk dat strategisch die beste job dan is om later te kunnen gebruiken in je ondernemen. Dus dat wil zeggen dat men in het begin toch niet moet focussen op te veel geld verdienen, eerder op de vaardigheden die men kan aanleren. Als je de succesverhalen, de grootste bekende succesverhalen bekijkt, in de recente geschiedenis, en dan bedoel ik firma's die iedereen kent, gaande van Apple, Microsoft,
Google, Facebook, Amazon, ik weet niet wat allemaal. Dan merk je toch dat de drive van de mensen die daarmee begonnen zijn, dat dat ook niet was van ik wil nu hier even zo rap mogelijk geld gaan verdienen. Die mensen hebben geprobeerd met hun initiatief om iets te betekenen voor anderen eigenlijk. Om het leven van anderen te verbeteren door bepaalde diensten te gaan aanbieden. Bijvoorbeeld de rijkste Chinees momenteel, ik denk dat Jack Ma van Alibaba is in China. Dat is een leraar Engels die gezien heeft dat zijn land niet voldoende op internet voorkomt en die zijn land mee wil helpen ontwikkelen. Dus eigenlijk het eigenbelang komt voor deze ondernemers niet in de eerste plaats. Ik denk dat je werkelijk een doel moet hebben om werkelijk iets te verbeteren. Iets dat buiten jezelf ligt en dat het succes dan ook wel vanzelf kan komen. De bedreigingen. Ontkomen zeker. Ik zeg altijd een van mijn... Als gevraagd wordt naar mijn ambities, dan is mijn ambitie dat ik een wijs man zal worden. En dat wil eigenlijk veel dingen zeggen, want tenslotte, als je een wijs man kunt worden, dat wil zeggen dat je nog lang moet leven. Want anders kun je niet wijs worden. Dat wil ook zeggen dat je nog enorm veel nieuwe dingen moet ervaren, want anders kun je ook niet wijs worden. En een wijs man geeft ook zijn kennis door. Dus dat is veel gezegd in één. Maar de grote vrees is eerder dat ik een oude appetante zagen ga komen. En ik doe er alles aan om dat te vermijden.